Stress en slapeloze nachten. De gevolgen van geldzorgen kunnen groot zijn. Een merendeel van de Zeeuwen kampt ermee. Had ik allemaal dingen gekocht en terwijl ik hier afrekenen bij het kruidvat. En toen stond er, u bent over uw limiet. Nou, dan sta je wel akelig. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Verscherpt toezicht na grootste drugsvondst. En tegenstanders AZC voelen zich gepiepeld. Goedenavond. Meer dan de helft van de Zeeuwen heeft moeite om rond te komen. Geldzorgen, met als gevolg stress en het nodige gepieker hoe er bezuinigd kan worden binnen het maandbudget. Naar aanleiding van het debat van het Zuiden hebben wij, samen met Omroep Brabant en L1, onderzoek gedaan naar waar wordt het eerst en het meest op bezuinigd. Op cadeaus bezuinigt 45% van de Zeeuwen. Abonnementen op bijvoorbeeld de krant of tijdschriften 52%. 53% geeft minder geld uit aan nieuwe kleren. Op vakanties wordt 59% bezuinigd. En veruit het meeste geld, namelijk 73%, wordt bespaard op uitstapjes en uit eten gaan. En bij mij aangeschoven is verslaggever Niels Schuurbiers. Ja, Niels, die top 5 is natuurlijk de praktische kant van het onderzoek. Maar wat zijn de emotionele gevolgen van geldzorgen? Dan vullen mensen woorden in als stress, piekeren, vermoeidheid, maar zelfs mentale en lichamelijke problemen. En dan komt het dus al heel snel aan de gezondheid van mensen. Mensen die dus wakker liggen van geldzorgen. Jawel hoor, soms wel. Ja, nou, het is 1 keer, toen was ik wat al te gretig. Had ik allemaal dingen gekocht en terwijl ik hier afrekenen bij het kruidvat. En toen stond er, u bent over uw limiet. Nou, dan sta je wel akelig. Ik prijs mezelf gelukkig dat dat niet is. En ik vind het altijd heel erg dat er mensen zijn die dat wel hebben. Wij zijn gewend om een beetje kalm en rustig te leven. Mijn partner en ik hebben allebei een vast contract, dus daar zijn we heel blij mee in deze tijd. Heb je een heel stabiel inkomen, dan kun je ietsjes minder zorgen, hoef je minder zorgen te maken. We hebben het nooit over de balken gegooid en daar hebben we nu profijt van. Het is wel eens een keer dat je iets minder hebt, maar dan bekibbel je weer ergens opheen. Ja, op straat nuchtere reacties, maar aan de andere kant kan ik me ook voorstellen, ja, erover praten is ook niet al te makkelijk. Precies, want dit geeft dus wel een vertekend beeld. Maar meer dan de helft van de Zeeuwen maakt zich dus zorgen of ze wel uitkomen met hun geld aan het eind van de maand. Of zoals Loesje zegt, ik heb aan het eind van mijn geld altijd een stukje maand over. Dat is natuurlijk heel erg grappig gevonden, maar die stukjes die tellen wel op. En dan kan het probleem dus op een gegeven moment zo groot worden dat mensen er zelf niet meer uitkomen. Bewindvoerder Adriaan de Man van Zeeuws Bewind, die spreekt die mensen dagelijks. Deze mensen die hebben een totaal inkomen van 2200 euro, woonlasten van 950 euro. We lossen ook nog schulden af, een 300 euro. Dan hebben zij een weekgeld, dus voor 2 volwassenen en 2 kinderen, standaard van 170 euro. Dat is dat puur alleen voor de standaard uitgaven, dus niet voor kleding en dat soort zaken. En dan zien we toch onderaan de streep dat er 158 euro over kan blijven. Maar deze mensen konden dat dus zelf niet. Daar hebben ze wel hulp bij nodig. nodig. Deze mensen hadden wel te maken met inkomensterugval. En zoals gezegd, dat is heel lastig om met je gezin de nieuwe situatie te managen. Dus je moet anders gaan denken. Anders gaan denken, ja. Niet zo moeilijk als je gedrag veranderen, denk ik. Dat geldt voor mij ook en voor iedereen. Of het nou gaat om financiën of andere aanpassingen. Ik geef je te doen in sommige situaties. Het kan de beste overkomen dat je niet meer rondkomt, dat je het overzicht kwijt bent. Situaties van een scheiding bijvoorbeeld, of het noodgedwongen verkopen van een huis. Dat is allemaal achter de rug in zo'n casus. Maar dan zie je dat er licht is aan het einde van de tunnel. En dat wil ik toch meegeven. Niels, tot slot nog even, ik zei het net al, hè, dit onderzoek is naar aanleiding van het debat van het Zuiden gedaan. Kan je nog even kort uitleggen wat dat is? Dat is een verkiezingsdebat voor de aanstaande Tweede Kamerverkiezingen. Dat is aanstaande zaterdag en wordt georganiseerd door de 3 zuidelijke regionale omroepen. Dus van Limburg, Brabant en Zeeland. En dat is natuurlijk live te zien bij Omroep Zeeland aankomende zaterdagavond van 7:30 tot 9:00. Niels, dankjewel. In de haven van Vlissingen is de grootste lading drugs van dit jaar onderschept. Tussen een lading bananen uit Ecuador werden ruim 3200 pakketten cocaïne gevonden. Goed voor een straatwaarde van 246 miljoen euro. Vanwege de vondst gisteravond was er afgelopen nacht verscherpt toezicht in het havengebied van Vlissingen. De drugs zijn inmiddels afgevoerd en vernietigd. Tegen de 44-jarige verdachte van een steekpartij in Middelburg in oktober vorig jaar is 7 jaar cel geëist.
De man uit Vlissingen stak meerdere keren in op de nieuwe vriend van zijn ex. Het slachtoffer raakte daarbij zwaar gewond. De verdachte was naar het huis gegaan van zijn ex om zijn relatie te redden toen hij daar werd geconfronteerd met de nieuwe vriend. De Vlissinger ging door het lint en stak hem. Het slachtoffer kon geen kant op omdat hij nog in zijn auto zat. De rechtbank doet over 2 weken uitspraak. Het gaat niet goed met de vlinders. Volgens de Vlinderstichting is dit jaar het slechtste vlinderjaar ooit gemeten. Grote oorzaak zijn de droge zomers. Eén klein lichtpuntje, in gebieden zoals Zeeland zijn de aantallen iets minder hard achteruit gegaan. We zitten aan de kust, we hebben vaker regenbuien zou je kunnen zeggen. In de duinvalleien blijft ook wel water staan. Dus we hebben minder last van de droogte in het Zeeuwse. Niet alle soorten zijn vergelijkbaar. De bosvlinders floreren, maar de vlinders rondom heidegebieden hebben het erg taai. En dat heeft te maken met het droog worden van de waardplant, waar de eitjes op afgezet worden, waar de rupsen van moeten eten. Als die planten uitdrogen, dan heb je 0 resultaat per jaar van een bepaalde soort. Het was vandaag weer de Nationale Boomfeestdag. Overal in Zeeland werden daarom bomen geplant. Zo ook in Kortgene. Daar gingen leerlingen van basisschool De Zuidvliet aan de slag met scheppen en planten daar 40 bomen. Ik vind het leuk. Ja, heel leuk. Het is om de kinderen en alle mensen bewust te maken van dat bomen nodig zijn voor de natuur. En ja, het is een mooi gezicht, dijken met bomen erop en daar gaan wij voor. En dat bomen ook broodnodig zijn voor onze gezondheid, hoef je deze 8e groepers niet meer te vertellen. Bomen vangen CO2 op en geven de zuurstof voor terug. Het is goed voor de natuur en het is goed voor de mens. Het planten van de bomen is voor het waterschap ook de start van het jaarlijkse onderhoud aan 125.000 bomen langs de weg. Ze zijn er in allerlei soorten en maten, maar hoe deze nou toch ook alweer heten? Pioniers? Nee. Ja, ja, populieren, ja. Dat. De teleurstelling is groot bij omwonenden van natuurgebied De Kleene Hoge en in de Middelburgse gemeenteraad. Want het nieuwe asielzoekerscentrum in Middelburg komt definitief in het natuurgebied. Dat heeft het gemeentebestuur besloten. De Middelburgse Raad en omwonenden wilden asielzoekers graag op 2 verschillende locaties opvangen. Maar die wens gaat de prullenbak in. Wat ons verbaast en ook wel teleurstelt, dat het college zich weinig heeft aangetrokken van alle wensen en bedenkingen die door een brede raad zijn ingebracht. En ja, dat stelt ons als LPM ook teleur. Nou, wederom als een klap in het gezicht voor het huis, in het gezicht van de stichting. En ook van zijn brede achterban in die zin. Want ja, we hebben allerlei moeite gedaan en het college heeft toch hiertoe besloten. Jarenlang is er gesteggeld over dit stukje Middelburg. De Kleene Hoge. Protesten en inspraakavonden, het mocht allemaal niet baten. Er komt een asielzoekerscentrum. De gemeenteraad wilde een AZC zonder noodopvang. Maar die komt er toch. We hebben wel gezegd, we gaan dat voorlopig nog eens heel even aanzien. Dus we hebben een termijn van 2 jaar gesteld. Eerder gaan we op die locatie, als we gestart zijn, sowieso geen flexibele opvang doen. We hebben ook gezegd, het worden er zeker niet meer dan 150. Voor de gemeenteraad en de omwonenden is dat een schrale troost. Nou, die noodopvang die komt er dus wel, of die komt er op termijn. En in die zin is het dus de gemeente die toch in die zin zijn wil doordrijft. Ondanks dat het weinig draagkracht heeft hier in de omgeving. In wat nu nog een schapenwei is, komt dus een asielzoekerscentrum. En eigenlijk zonder de aanpassingen die de gemeenteraad en ook de omwonenden graag hadden gewild. Het is de vraag of dat anders had gekund. Als we wat actiever geweest waren in het voortraject met betrekking tot het vaststellen van de kaders, hadden we daar wellicht nog iets aan kunnen doen. Ja, het hadden andere criteria kunnen wezen en je had ook uitzonderingen kunnen maken voor bepaalde gebieden, zoals de Kleene Hoge. Het besluit over de locatie voor het nieuwe AZC in Middelburg is dus genomen. Maar de gemeente wil burgers blijven betrekken bij de plannen. Nou, de komende tijd in gesprek gaan en blijven met omwonenden. En ook in het participatietraject laten zien dat een deel van de geluiden die ze de afgelopen tijd hebben laten horen, dat we die gehoord hebben en dat we daar ook wel serieus naar kijken. Dan gaat u nog meepraten of zegt u van nou, laat maar zitten? Nee, we gaan wel meepraten. We proberen toch onze invloed zo goed mogelijk aan te wenden. Maar het is en blijft een klap in het gezicht en een zure pil. Volgende week buigt Provinciale Staten zich nog over het plan, omdat de beoogde locatie grenst aan provinciaal gebied. Omwonenden kunnen nog bezwaar aantekenen bij de Raad van State.
Het was een afwisseling van wolken en opklaringen en het was een grotendeels droge dag met lokaal nog wel een buitje. Dit alles bij maximaal 12 graden. Hoe anders gaat het morgen zijn met een veranderlijke wind, veel bewolking en gedurende de dag steeds meer regen. En lokaal valt er ook wel vrij veel regen. En het wisselende weer houden we nog vol tot in het weekende. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.